Kevin Spanninga. Windschoten, Niels Stepper. Assen, Geert van der Velde. Eveneens Jassen, Jordi van der Heijden. Voor de Wisselkossers, Paul van der Leij. Voor de Ranten, Michel Skortbak. Voor de Assen, Nick Janssen. Naast de FC Stipgaard, Matthijs van Ruiter. Succes! En dit wordt een hele snelle finale en die komt nou als eerste bij zijn teamstepper aan de binnenkant volgens mij. En aan de buitenkant is Jordi van der Heijden. Die zit er wel nog tussen. Maar ik denk heel achter. Die grondwacht van Kevin Spanninga inderdaad op plaats nummer 3. Maar nu is Kevin weg. Kevin Spanninga op de binnenkant voor Kevin Heijden op plaats nummer 2. Ga gewoon aan de kant, want dit gaat hard. Dit gaat heel snel. Nu is Kevin op plaats 1. Jordi van der Heijden op plaats nummer 2. Kevin Spanninga op plaats nummer 3. Nog steeds een belangrijke toestemming, maar dit is de plaats met de windschoten. Jordi van der Heijden op plaats nummer 2. En de derde finalist van vanmiddag is Kevin Spanninga. Goed, dit was het wat betreft de AK nummer 16 in Assen. Ik wil graag medewerkers in de regio bedanken.